Ik ben Paul van Dijk en ik ben schroer. Hoe daar ben ik leraar, maar jongens, dan dream ik op papier. Toen ik liet weer houd ik al van spannende, fantasieachtige verhalen. En dat ik zelfs verhalen bedenk, binnen dat ik de verhalen die ik voor bands schreeuw. Mijn tweede boek, De Koning van Juster, komt 30 november uit. Het is een spannend verhaal over de strijd tussen twee broers dat een famke samar in belutsen wordt. Ik beschreeuw waar ik hem net, maar ik denk dat een heel soort gebouwen of romtes toch wel in het verhaal weer omkomen. Nou, het huis van de Paken, dat ik nou beschreeuw, dat is een mysterieuze, geheimzinnige romte. En dat doet mij wel heel erg onder het kerkje denken. En ik wil onder het oude huis van mijn Paken beppen. Het is ook een beetje een koningsdrama in een magisch land. En in die ruzie wordt een famke uit Friesland belutsen. En een van die koningen die het ruzie hebben, die is de Paken van dat famke. Net zo hut roept Wieske als Renske het tempo nog meer opviert. Haar t-shirt plakt haar onder reg en ze heeft er een kleur van. Wacht ze nou even, beziekert ze. Maar in de 40 zocht ze Renske het bos in ramen. Als Wieske bij het bos komt, zocht ze verheerd om haar heen. Waar is Renske nou heen bedarren, denkt ze. Ze hiemert. Een ijskoude wind blaast haar door het hier. Het liek het krekt of ze in skinsel een figuur steen zocht. Als ze wat beter zocht, liek het in die of er in je stiet. Is het Renske? Zou die op haar wacht zien? Stadig rent de figuur haar kant op. Het is een man. De persoon komt nog wat dichterbij. Hij is klaaid in zwarte vodden en in zijn handen heeft er een jute sek. Een grutte haan houdt haar moeder dicht. Renske is het toch? Zei een skelle stem. En Wietske liet voor een schrik het mobieltje uit de handen vallen. Boppen haar heeft ze driejende fladderien van vogels. En wat is die favoriete personage in het boek? De slechterik vanzelf. Die kist de meest akelige dingen dwanleert. En dat is een plezier om te schroeven. Want de slechterik is in die boek de broer en die heet de ravenman. Dat komt maar mijn fascinatie voor vogels, denk ik. Of mijn angst voor vogels. Nee, ik ben net bang voor elke vogel, ja. Maar ik heb wel een hekel om bepaalde vogels. En dat heb ik projecteerd op dat karakter. Het proces is geweldig. Daar sto iets betingst. Wat nou op een gegeven moment lezen wordt, ja, dat is helemaal geweldig natuurlijk. Dat een verhaal op een gegeven moment op de loop maar die giet. Daar sto dat een figuur iets zei of staat van hey, dat hier ik eigenlijk van tevoren net betocht, maar dat dan toch zou gebeuren. Ja, dat is fantastisch. Maar het is ook muziek. En ik heb zo hier in de Beugelband zitten, een coverband. In de aanroende jaren heb ik toetsen spelen bij Skarl. Ik zit net meer in een band, dat is ik wel wel lekker. Hij heeft het voor oren dingen. Maar ik zit nog wel in een projectband en die heet Ildau en daar hebben we lied maar woon. Dat is ook heel erg leuk en we gaan in kwarten naar Spanje. We hebben een leuk nummer en ik ben heel positief. Het is leuk, hè, dat we bij de eerste trijk aan. Vorig jaar het Friesland woon. Ja, dat moeten we eigenlijk nog een keer doen zelf. Maar ik denk dat het goed komt. Ik teken al voordat ik schroeven kon en daarom maak ik het liefst zelf de illustraties bij mijn verhalen. Nou maak er tekeningen bij. Is het net een gevaar dat de fantasie voor de band invulst? Nee, want ik denk dat zo in die tekeningen nog krijg wat dingen vertellen is die zo in de tekst net zoist. Dus ik kan in de tekeningen nog wat duidelijker laten hoe dat huis er misschien uitziet. Ja, en daar kunnen wij natuurlijk ik weer op verder fantaseren. Dus die tekeningen moet ik weer prikkelen.
Die man die stiet achter het door. En dat famke door de door riep, maar die had geen idee waar er achter die door stiet. En dit is natuurlijk een heel die man is net te vertrouwen. En zij weet net waar er achter die door zit. En dat vind ik een heel mooi gegeven. Deze tekening die loek ik dan nog eens een keer oer op aquarelpapier. En daar maak ik mijn aquarel een hele losse tekening oerhinnen. Ja, het is net een tekening, hè? Het is meer een schilderachtige manier van werking. En die was stil, de hele strakke aan de ene kant en hier dat hele losse. Als dat op elkaar luistert, dat houdt een heel mooi effect. En wat in de voorplaats worden van je boek? Uiteindelijk is dit een wordie. Nou. Koning Magnus van de haatrolspelers en hij had zijn vinger van zijn moeder. En hij had een geheim. Stel dat de verschrikkelijke keuze meisje moest om te kiezen, wat zou ze dan het liefste wel? En we kunnen kiezen? Muziekmeisje, toneelmeisje of boeken schrijven? Dan zoek ik voor het boeken kiezen. Dat is echt iets wat heel dicht bij me luidt, oren dingen ik. Maar ja, dit is fantastisch. En je kan het alleen nog wel neer in een kamertje. Kun je hele verhaal betekenen. Nou, dat is toch heel bijzonder. Ik vind het zo leuk dat Paul van Dijk een boek over mij schreeuwen had. De Koning van Juster leidt 30 november in de boekwinkels.